Goeiedag mensen, dag 3. Even een kaartje omdraaien zodat ze onze kamer mooi kunnen schoonmaken. Alhoewel we hem wel netjes hebben achtergelaten. Dag 3, wat is vandaag de planning? We gaan vandaag naar de Corte Inglés. Dat is een shoppingmall. Daar gaan we eens kijken. En we wilden eindelijk echte tapas eten, want dat hebben we nog niet gedaan. Nee. Dus, maar we hebben alles een beetje gezien op die bus. Dus we gaan gewoon vandaag kijken wat we nog verder willen exploreren. Want we hebben een 48 uur ticket. Dus we mogen gewoon nog de hele dag ermee reizen. Super fijn, super chill. Het is vandaag wel weer flink zonnig. Oh, zonnebrandcrème. Heb ik bij me. Oh, dat is anders voor de verandering. Ik steek het gewoon bezig. En ja, dus we gaan zien wat we gaan doen. Het was gisteren gezellig op stap. Nou, we hebben lekker vandaag uitgeslapen, net eventjes ontbeten. Lekker. Nou, het was meer lunch, want het is al in de middag. Niemand. Peter Nout. Wauw, gezellig. Wauw, mooi. Ik zat mijn vlog te editen. Alleen maar wauw, mooi, gezellig. Maar ja, ik ben ook helemaal overrompeld met allemaal emoties. Hoe mooi ik het vind en leuk ik het vind. Er is hier nu markt. Dat is wel leuk, maar vooral fruit en panfluiten blijkbaar. Ja, fruit, panfluiten. We moeten iets van souvenirtjes hebben, want dat moeten we voor onze vrienden en familie meenemen. Ik zie wijn. Lekker, hebben we nog niet gehad. Even insmeren. Godzijdank. Heb ik me goed ingesmeerd? Als je wit goed vindt. Oh. Want we gaan nu de bus weer op. De hop-on, hop-off bus. En we zitten dan boven op het dak. Ja, dan verbrand je echt levend met deze zon. Het wordt vandaag ook weer 35 graden of zo? Zoiets, ja. Oh my god. I cannot. Waar lijkt dat op? Vogelkak. Oh jezus, heb ik weer dit. Hier, jij mag... Ik snap het niet, hè. Mijn benen worden altijd zo moeilijk bruin. En ik zit toch de hele dag in de zon ermee. Op de slippers natuurlijk. Mensen waren me berichtjes aan het sturen van... Oh, is het niet lastig lopen door de hele stad op de slippers? Nou, ik vind het heerlijk. Echt lekker. Gewoon... Wauw, gezellig. Wauw, gezellig gewoon. Gewoon chill. Sobre la ciudad, no duden en preguntarme, gracias. Ik smelt Ladies weg. and gentlemen, we remind you that if you haven't visited the cathedral or the royal palaces, the Alcazar, you can reserve the tickets. Zullen ze denken dat we toeristen zijn? Nee, hoezo? If you need any other information about the city, please. Nou, we zijn dus uit die bus gegaan, want we waren meneer Krab en mevrouw Krab bijna daar bovenop. Het was echt veel te warm, ondanks dat we ons goed hebben ingesmeerd. Zijn er iemand heel hard op de kont aan het slaan? Gewoon op plekken, dat wil je niet weten. Nee, wij stappen gewoon random uit een bus en dan komen we weer ergens. Vet leuk. Mooi. Welkom, MTV Crips, at my home, de kathedraal of Sevilla. Echt een kind van God, hij. Wauw. Wat gezellig, wat mooi. Niemand, wat mooi. Prachtig. Hier al de paardjes. Oh, dat is groot, hè? Enorm. Gaan we naar binnen? Ja, we gaan eens kijken. Oh mijn god, dit is zo groot. Nou, de toren gisteren die was hoog. Maar we zijn nu een kathedraal aan het beklimmen. Level 14. Oh, 15 al. Oh ja. We gaan door. Wij kunnen dat. Wij doen ook de trappen van Snowworld. Ik ben echt benieuwd naar het uitzicht. Gezondheid. 37 etages of zo? Ja. Wow. We zijn er. Wow. Oh, ik heb angst dat mijn iPhone valt. Wow. Dit hebben we even opgenomen. Zweden op de volgpad staan.
Nou, weer 40 etages naar onder. En dan maar, ja, we gaan dadelijk een hamburger eten. Ja. Ik doe dat gewoon op de slippers, mensen. Heerlijk. Ja, boy. Thank you. Ah, beautiful, beautiful. Zo, lieve mensen, wij gaan op stap. We gaan lekker een drankje drinken. Ik heb nu een Spanisch bier, dat heet Cruzcampo. Yes. Ja. Cruzcampo. Hè? Cruzcampo. Ja, maar niet uit, smaakt goed. Maar ik vergeet natuurlijk dadelijk met te filmen als ik een paar van deze op heb. Dat is hun schuld. Had ze toch weer. Wat heb je besteld? Hamburger. Menu. En hij heeft een forum menu. Nee, een kebab menu. Chocoladedoop. Het is alweer 2:30. Ja, dat weet ik. Jij wil dat. Thanks. Gracias. Bye.